أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. De reden voor de expeditie van Hamra al-Assad en de achtergrond ervan werd genoemd in de vorige vrijdagpreek. Toen de moslims hoorden van het complot van de vijand om Medina aan te vallen na terugkeer van de slag bij Uhud, riep de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abu Bakr en Hazrat Omar bijeen en vertelde hen over de verklaring van de Mazani metgezel die hem hierover had geïnformeerd. Beide metgezellen zeiden: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, laten we verder gaan richting de vijand, zodat ze onze kinderen in Medina niet aanvallen. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam klaar was met het verrichten van het ochtendgebed, riep hij de mensen bijeen en zei tegen Hazrat Bilal radiyallahu anhu: informeer de mensen dat de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam hen gebiedt om ten strijde te trekken tegen de vijand en dat alleen die mensen zich zullen aansluiten bij deze strijd die deelnamen aan de strijd van gisteren, dat wil zeggen de slag om Uhud. Met betrekking tot de vaandeldrager voor de moslims en de benoeming van een plaatsvervanger om toezicht te houden op Medina tijdens de afwezigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam staat er geschreven dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei om de vlag naar hem toe te brengen, die sinds de dag ervoor nog steeds opgerold was, toen ze waren teruggekeerd uit Uhud. Het was nog steeds niet opengemaakt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf deze vlag aan Hazrat Ali en volgens een andere overlevering gaf hij het aan Hazrat Abu Bakr. Op deze gelegenheid benoemde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat ibn Maktoum radiyallahu anhu als de amir van Medina tijdens zijn afwezigheid. Historici schrijven dat het besluit van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om Medina te verlaten om de vijand te achtervolgen en buitengewoon verstandig was. Er staat geschreven dat volgens de hypocrieten de volgende dag al op pad gaan om de vijand te achtervolgen na het verlies van 70 man tijdens de slag om Uhud en zonder extra mankracht, dat het een zeer gevaarlijke zet was voor de moslims. Maar de gebeurtenissen die daarna plaatsvonden hebben aangetoond dat de beslissing van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam inderdaad een zeer wijze beslissing was, die op meerdere manieren gunstig voor de moslims bleek te zijn. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was de hele nacht bezig met het beoordelen en nadenken over de situatie na Uhud. Hij vermoedde dat de ongelovigen op de terugweg naar Mekka zouden kunnen zeggen dat ze geen echt voordeel hebben getrokken, ondanks dat ze de overhand hebben gekregen. En omdat ze hier spijt van zouden krijgen, daarom is het mogelijk dat ze terugkeren en Medina aanvallen op hun terugweg naar Mekka. Dus, terwijl hij een uitstekende militaire strategie hanteerde,
besloot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de vijand te achtervolgen. Deze beslissing van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde het vertrouwen van de moslimsoldaten torenhoog, terwijl de hypocrieten overweldigd raakten door de onwrikbare overtuiging en vastberadenheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ten derde, toen de vijand erachter kwam dat het moslimleger op weg is om hen te achtervolgen, nam hun vuur van vertrouwen af tot een flikkering. Dit is een notitie uit een geschiedenisboek. Het hoofd van de hypocrieten, Abdullah bin Ubay, vroeg ook toestemming om zich aan te sluiten en mee te gaan. En hij kwam bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vroeg toestemming of hij mee mocht doen aan deze expeditie. Ook al had hij het moslimleger in de steek gelaten in de slag bij Uhud, waarbij hij 300 van zijn mannen terug meenam. Ongetwijfeld moet hij zich hebben geschaamd voor zijn daden, en nu misschien om te proberen zichzelf te verzoenen. Of God weet het beste. Misschien was het een ander complot, aangezien je het nooit weet met de hypocrieten. Hoe dan ook, hij kwam naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vroeg hem om toestemming om zich bij hem aan te sluiten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wees zijn verzoek af. Wat betreft de opmerkelijke voorbeelden van die metgezellen die ondanks gewond te raken bij de slag bij Uhud, toch naar voren kwamen om gehoor te geven aan de oproep van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Het is geschreven dat zodra de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze aankondiging deed, waren de oprechte, onbaatzuchtige metgezellen uit hun liefde en toewijding, die nog steeds hun wonden verzorgden. Ze waren klaar om opnieuw uit te gaan met hun wapens. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze aankondiging deed, zijn ze meteen vertrokken. Hazrat Usaid bin Huzair, die 9 wonden had opgelopen, had nog maar net het voornemen gemaakt om zalf op zijn wonden aan te brengen toen hij dit hoorde. Hij ging meteen op pad en stopte niet eens om zijn wonden te behandelen. Zo waren er 40 metgezellen onder de Banu Salama die gewond raakten, en ze zijn ook meteen vertrokken. Toen hij zag dat ze zelfs in die toestand zijn instructies opvolgden, bad de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om hun vergeving en smeekte: O Allah, heb medelijden met de Banu Salama. Tufail bin Noman liep 13 wonden op. Khiraj bin Simma liep 10 wonden op. Kaab bin Malik liep meer dan 10 wonden op. Qutba bin Amir liep 9 wonden op. Ondanks dit alles renden de moslims naar hun wapens, zonder zelfs maar te stoppen om zalf aan te brengen op hun verwondingen. God de Almachtige heeft deze ongeëvenaarde passie van de metgezellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vastgelegd in de heilige Koran, zodat mensen voor altijd hulde aan hen konden brengen. God de Almachtige zegt: Wat betreft degenen die gehoor gaven aan de oproep van Allah en de boodschapper, nadat ze een wonde hadden opgelopen. Zij die goed doen en rechtvaardig handelen, zullen een grote beloning hebben. Hazrat Aisha zou zeggen dat een van de belichamingen van dit vers Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu was, evenals Hazrat Zubair bin Al-Awam radiyallahu anhu. Er wordt melding gemaakt van de toestemming van Hazrat Jabir bin Abdullah om met hen mee te gaan op deze expeditie.
Er wordt vermeld dat de aankondiging van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd gedaan dat alleen degenen die hadden deelgenomen aan de slag van Uhud zich bij hen konden voegen, en dit werd strikt gehandhaafd. Er was echter een gelukkige, oprechte metgezel die, ondanks dat hij niet had deelgenomen aan de slag om Uhud, toestemming kreeg om hen te vergezellen. En dat was Hazrat Jabir bin Abdullah. Ibn Ishaq en Ibn Umar verklaarden: Jabir bin Abdullah ging naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, uw oproeper kondigde aan dat alleen degenen die gisteren bij de strijd aanwezig waren, dat wil zeggen de slag om Uhud, met u mee verder mogen. Ik verlangde om deel te nemen aan de strijd van Uhud, maar mijn vader liet mij achter om voor mijn 7 zussen te zorgen. Of volgens een andere overlevering had hij 9 zussen. In ieder geval zei hij: mijn vader zei tegen mij: O mijn zoon, het past jou en mij niet om deze vrouwen zonder man achter te laten. Ik vrees dat deze vrouwen zwak zijn. Ik kan u echter geen voorrang geven op mijzelf in het deelnemen aan de jihad naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij verklaarde dat hij de vrouwen niet alleen wil laten en hij wenste ook deel te nemen aan de jihad. Dus ik verlang om mee te gaan en jij blijft. Blijf hier bij je zussen en ik zal de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vergezellen in de jihad. Om deze reden, terwijl ik de instructies van mijn vader opvolgde, kon ik gisteren niet deelnemen aan de jihad, anders was ik dat ook zeker van plan. Dus na het luisteren naar de woorden van Hazrat Jabir, die doordrenkt waren met liefde en passie, gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen toestemming om deel te nemen. Hazrat Jabir vertelde altijd met grote trots dat afgezien van mij vergezelde geen enkele andere persoon de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam die niet had deelgenomen aan de strijd van de vorige dag. Veel mensen die niet hebben deelgenomen aan de strijd van de vorige dag vroegen om met hem mee te gaan, maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam weigerde ze. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrok in een dergelijke toestand dat zijn gezegende gezicht gewond was. Zijn gezegende voorhoofd was gewond en zijn gezegende tand was gebroken. Zijn onderlip, of volgens andere overleveringen, zijn beide lippen waren van binnenuit gewond. Zijn rechterschouder raakte gewond door de aanval van Ibn Qamiya's zwaard. En zijn beide knieën raakten ook gewond. Eerst ging de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar de moskee en bood 2 nawafil aan. De rest van het volk had zich al verzameld. Toen vroeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat zijn paard Sakab naar de deur van de moskee gebracht zou worden. Tijdens deze expeditie had alleen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een paard. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrok, droeg hij zijn harnas en helm. En alleen de ogen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam konden worden gezien. Gedurende deze periode ontmoette de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Talha bin Ubaidullah. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: Talha, waar is je wapen? Hazrat Talha antwoordde: het is heel dichtbij. Na dit gezegd te hebben, ging hij snel en bracht zijn wapen. Ook al had hij alleen al op zijn borst 9 wonden van de slag van Uhud. In het totaal had hij meer dan 70 verwondingen op zijn lichaam. Hazrat Talha vertelt: meer dan mijn eigen verwondingen maakte ik me zorgen over de verwondingen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam naar mij toe en begon te vragen: waar vind je de vijand? Dat wil zeggen, waar denk je dat Abu Sufyan en zijn leger zich nu bevinden? Ik zei: het gebied en het lagere terrein. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: dit is ook wat ik denk. Toen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: wat hen, dat wil zeggen de Quraysh, betreft, ze zullen nooit meer de kans krijgen om ons dit aan te doen, in zoverre dat Allah de Almachtige Mekka door onze handen zal veroveren. Volgens een overlevering zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen Hazrat Omar: O Ibn Khattab, de Quraysh zullen ons dit nooit meer kunnen aandoen, in zoverre dat we de zwarte steen, namelijk Hajr Aswad, zullen kussen. Thabit bin Thaliba Khazraji werd aangesteld om de weg te wijzen voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, om hem te helpen Hamra al-Asad te bereiken. Volgens een andere overlevering was Thabit bin Zahak degene die de weg wees. Beide vertellingen bestaan.
Op deze gelegenheid stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 2 metgezellen om hen voor te gaan en inlichtingen te verzamelen. Volgens de details heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de 2 zonen van Sufyan, Salid en Oman, die tot de Banu Saham-tak van de Aslam-stam behoorden, vooruitgestuurd om informatie te verzamelen. Hij stuurde ook een 3e persoon van de Banu Uwair-tak van de Aslam-stam. Zijn naam is echter niet genoemd. 2 van hen zagen de Quraysh op een plaats genaamd Hamra al-Asad. De Quraysh spraken met elkaar en zodra ze allebei zagen, hebben de Quraysh hen vermoord. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam samen met zijn metgezellen vertrok en hij Hamra al-Asad bereikte, zette hij het kamp op voor zijn leger. Vervolgens begroef hij de 2 metgezellen in 1 graf, omdat de lichamen daar nog steeds lagen. Ze waren allebei vrienden. Tijdens deze expeditie wordt er melding gemaakt van de gehoorzaamheid die werd getoond door 2 Ansari-metgezellen en hoe ze ondanks hun verwondingen te voet reisden. In de details van dit incident wordt vermeld dat Hazrat Abdullah bin Sahal en Hazrat Rafi bin Sahal tot de Banu Abdul Ashal-stam behoorden. En bij terugkeer van de slag om Uhud raakten ze extreem gewond door de strijd. Hazrat Abdullah raakte ernstiger gewond van de 2. Toen beide broers hoorden over het gebod van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met betrekking tot deelname aan de expeditie naar Hamra al-Asad, zeiden ze tegen elkaar dat als ze niet aan deze expeditie zouden deelnemen naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, dan zouden ze deze kans enorm mislopen. Dat was hun niveau van geloof. Ze hadden ook het feit uitgedrukt dat ze geen rijdier hadden waarop ze konden rijden, noch hadden ze enig idee hoe ze deze taak moesten volbrengen. Hierop verklaarde Hazrat Abdullah: kom met me mee, laten we erheen lopen. Hazrat Rafi zei: bij Allah, ik heb niet eens de kracht om te lopen vanwege mijn wonden. Zo was hun toestand. Zijn broer zei toen: laten we langzaam lopen en naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaan. En dus strompelden ze allebei verder. Telkens wanneer Hazrat Rafi zich extreem zwak voelde, droeg Hazrat Abdullah hem op zijn rug en soms liep hij zelf. Ze raakten allebei gewond en wie van de 2 zich een beetje beter voelde, zou de ander op zijn rug dragen. En ze liepen verder om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te bereiken. Soms was hun toestand zo dat ze zich niet eens konden bewegen vanwege ernstige zwakte, maar uiteindelijk bereikten ze 's nachts de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Op dat moment waren de metgezellen een vuur aan het aansteken. Met andere woorden, ze hadden hun kamp al opgezet. Ze werden allebei gepresenteerd aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en Hazrat Ahad bin Bishr werd aangesteld om die nacht de wacht te houden voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen ze aankwamen, vroeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen wat hen ervan weerhield eerder te komen. Ze hebben allebei de reden uitgelegd en in detail vermeld. Hierop bad de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor hen en zei: als jullie allebei een lang leven krijgen, zullen jullie zien dat jullie gegund worden met paarden, ezels en kamelen als rijdieren. Dat wil zeggen, ook al bent u op dit moment te voet gekomen, struikelend en vallend, maar als je een lang leven krijgt, zul je dit allemaal zelf meemaken. En al deze verschillende soorten rijdieren zullen je worden toegekend. Maar daarna zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: deze zullen echter niet beter zijn dan deze reis die je op dit moment hebt gemaakt door te lopen en te struikelen om hier te komen. Met andere woorden, hun beloning was veel groter dan zelfs de beste beloningen van die tijd. Er wordt ook vermeld dat dit incident met betrekking tot de zonen van Hazrat Anas en Monis Fazala was. Maar het is mogelijk dat dit incident bij hen beiden plaatsvond. Er zijn ook details met betrekking tot de voorzieningen van de moslims en de vrijgevigheid van Hazrat Sa'd bin Ubadah. De details zijn als volgt.
Hazrat Jabir bin Abdullah vertelt dat de voornaamste voorzieningen voor de expeditie van Hamra al-Asad uit dadels bestonden. Hazrat Saad bin Obada bracht 30 kamelen en dadels mee, die genoeg waren om Hamra al-Asad te bereiken. De verteller heeft ook verklaard dat elke dag 2 of 3 kamelen werden geslacht van de kamelen die hij meebracht. Soms aten ze naast de dadels ook kamelenvlees. Er zijn ook details met betrekking tot de strategie die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in de strijd heeft aangenomen en hoe hij de vijand overweldigde. Een van de manieren om ontzag en angst in de harten van de vijand te zaaien was om 's nachts veel vuren aan te steken. Om te laten zien alsof het een groot leger was en daardoor de vijand bang te maken. Daarom, overal waar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn kamp zou opslaan, zou hij de metgezellen opdragen zich te verspreiden en vuren aan te steken op verschillende plaatsen. En dus zou iedereen zijn eigen vuur aansteken. En in totaal werden op verschillende plaatsen 500 vuren aangestoken. En het was van ver te zien. Vervolgens verspreidde het nieuws over het moslimleger en haar vuur zich wijd en zijd. En hierdoor zorgde Allah de Almachtige ervoor dat de vijand overweldigd raakte. Er wordt ook vermeld dat Ma'bad Khuzai gedurende deze tijd de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ontmoette. En hij ging ook naar Abu Sufyan en waarschuwde de Quraysh voor het moslimleger. De details hiervan zijn als volgt vermeld. Ma'bad bin Abu Khuzai, die destijds nog een polytheïst was, ontmoette de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hoewel er enkele historici zijn die beweren dat hij bij deze gelegenheid de islam aanvaardde, zegt de meerderheid van de historici echter dat hij destijds de islam niet accepteerde, maar dat later deed. Zowel de gelovigen als de afgodendienaars onder de Banu Khuza waren zeer oprecht jegens de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ze hadden de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beloofd dat ze niets voor hem verborgen zouden houden. Ma'bad zei: O Mohammed sallallahu alaihi wasallam, de ontberingen die jij en je metgezellen hebben moeten doorstaan, het is voor ons moeilijk om ze te verdragen. Wij verlangen dat Allah de Almachtige jouw rang verheft en je beschermt tegen elke ontbering. Na dit gebaar van mededogen zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen Ma'bad: breek de vastberadenheid van Abu Sufyan. Met andere woorden, je reist verder en dus als je hem ontmoet, boezem hem dan angst in. Maar hoe hij dit ging doen, moest hij zelf beslissen. Daarna vertrok Ma'bad naar Mekka en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef in Hamra al-Asad. Ma'bad ontmoette Abu Sufyan en zijn kameraden in Roha. Roha ligt ongeveer 65 kilometer van Medina. Op dit punt had het leger van de Quraysh besloten terug te gaan in de achtervolging van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ze beweerden dat ze de beste mannen en leiders van het moslimleger al hadden gedood. Dit was echter niet het geval, afgezien van Hazrat Hamza en misschien een paar anderen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu, Hazrat Omar radiyallahu anhu, Hazrat Uthman radiyallahu anhu, Hazrat Ali radiyallahu anhu en vele andere commandanten en leiders bleven beschermd en gevrijwaard door de genade van de Almachtige God tijdens de slag om Uhud. Ze beweerden dat ze waren vertrokken voordat ze hen volledig konden vernietigen. Ze zouden nu echter terugkeren en de rest van hun volk vernietigen en verlost worden van hen. Toen Abu Sufyan Ma'bad zag, zei hij: dit is Ma'bad, hij zal wat nieuws moeten hebben. Vervolgens vroeg hij: Ma'bad, wat is de situatie daar? Om Abu Sufyan bang te maken, antwoordde Ma'bad: Mohammed sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen hebben zo'n groot en formidabel leger gevormd om jullie te achtervolgen, zoals ik nog nooit eerder heb gezien.
De mensen van Aus en Khazraj die achterbleven, hebben zich nu ook aangesloten. Een aantal van deze details heeft hij zelf verzonnen. Vervolgens zei hij, ze hebben een eed afgelegd dat ze niet zullen terugkeren, totdat ze je hebben gevonden en wraak hebben gezocht. Ze zijn extreem woedend en betreuren het feit dat ze eerder niet aan de strijd konden deelnemen. Ze hebben enorm veel spijt van hun daden dat ze eerder niet hebben deelgenomen. Ze hebben zo'n woede om je te confronteren, dat ik zelden zo'n hevige woede heb gezien. Abu Sufyan antwoordde, de vloek zei over jou, wat zeg je, wat bedoel je? Het lijkt erop dat je hier niet weg zal gaan, totdat je de voorhoofden van de paarden ziet. Dit is een spreekwoord, wat betekent dat hij niet zal terugkeren, voordat ze zijn vernietigd. Abu Sufyan zei, bij God, we hebben unaniem besloten om ze te overmeesteren en om ze volledig uit te roeien. Mabed zei, ik moet je adviseren te stoppen met wat je doet. De vreselijke taferelen waarvan ik getuige ben geweest, hebben mij gedwongen enkele coupletten te componeren. Abu Sufyan zei, wat zijn die coupletten? Mabed reciteerde het volgende. Dit betekent, toen paarden van het meest sublieme ras in grote getalen arriveerden, was het dichtbij dat het geluid van hun hoeven mijn kameel zou laten schrikken, waardoor het zou struikelen en vallen. Er was daar maar één paard, maar in zijn gedicht zette hij de toon met zulke overdrijving dat het hen bang maakte. Vervolgens vervolgde hij, ze droegen leeuwachtige dappere strijders op hun rug. Ze zijn niet klein van gestalte, noch zonder hun wapens op het slagveld. Het zijn ook geen onervaren ruiters. Dat wil zeggen, ze zijn experts en gewapend met pijl en boog en zwaarden, evenals zijnde ongeëvenaard in de kunst van het paardrijden. Hierop haastte ik mij om het nieuws te brengen, maar het voelde alsof de wereld instortte onder de voeten van die paarden, die de machtige en krachtige generaal droegen, die niet alleen is. Dat wil zeggen, hij rukte op met zijn formidabele leger. Ik zei tegen mezelf, o jullie die deel uitmaken van dit leger, vechten zal het einde zijn van Ibn Harb, dat wil zeggen Abu Sufyan, wanneer het slagveld zal weer galmen. Ik waarschuw ieder intelligent en wijs persoon van de Quraysh over het machtige leger van Ahmed sallallahu alaihi wasallam, wiens krijgers niet onbekwaam of achtergesteld zijn. Er zijn geen woorden waarmee ik je kan waarschuwen van de angst voor het leger waar ik het over heb. Het zenuwslopende gesprek met Mabed en ook zijn coupletten, evenals de woorden van Safwan bin Umayya, braken de moed van Abu Sufyan en zijn stamgenoten. Ze werden angstig en overweldigd, en Abu Sufyan achtte het de veiligste handelswijze om zo snel mogelijk terug te keren naar Mekka. De onderzoekscel heeft hierover een nota geschreven waarin staat dat het gesprek waarin de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan Mabed vertelde om de vastberadenheid van Abu Sufyan te breken, is in sommige geschiedenisboeken vastgelegd en niet vermeld in anderen. Een mogelijkheid is dat deze richtlijn een militaire strategie was, waarin de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit tegen Mabed zei. Maar het is ook mogelijk, en het ligt dichter bij de realiteit, dat hij niets tegen hem zei, maar omdat Mabed sympathiek tegenover de moslims stond. Dit is de reden waarom Allah de Almachtige dit in zijn hart plaatste, en dat hij dit allemaal uit eigen beweging tegen Hazrat Abu Sufyan zei. Niettemin is dit de notitie die ze hebben geschreven. Wat Mabed ook zei, hij deed het uit eigen beweging. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei niets tegen hem om hen te misleiden door middel van valse verklaringen.
Maar de manier waarop hij ze beschreef, zorgde ervoor dat de ongelovigen bang werden. In de tijd dat het leger van de ongelovigen zich voorbereidde om terug te keren naar Mekka, passeerde een karavaan van Abdul Qais Abu Sufyan. Ze hadden op dezelfde plek gekampeerd. Abu Sufyan vroeg hem waar hij heen ging, waarop hij antwoordde dat hij naar Medina ging. Hierop wilde Abu Sufyan een persoonlijke aanval lanceren als propagandamiddel, wat faalde. Hij zei: wil je een boodschap van mij doorgeven aan Mohammed sallallahu alaihi wasallam? In ruil daarvoor zal ik je kamelen geven, beladen met rozijnen van de Oekazmarkt. Hij antwoordde: ja. Abu Sufyan zei: als je Mohammed sallallahu alaihi wasallam ontmoet, zeg hem dan: we zijn unaniem overeengekomen om op u en uw metgezellen af te marcheren, zodat we de overgeblevenen voor eens en voor altijd kunnen ontwortelen. We staan vlak achter je. Dit gezegd hebbende vertrok hij naar Mekka. Deze karavaan kwam aan in Hamra al-Asad. Abul Qais bracht over wat Abu Sufyan en zijn metgezellen zeiden tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen hij dit alles hoorde, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: Allah is voldoende voor ons en hij is een uitstekende behoeder. Niettemin was er een kort verblijf in Hamra al-Asad, waarna de moslims terugkeerden, omdat de ongelovigen al vertrokken waren. De details hiervan zijn als volgt. Na het horen van de woorden van Ma'bad Khuzai liet Abu Sufyan zijn plannen om Medina aan te vallen varen en vertrok naar Mekka. Ma'bad informeerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over het vertrek van Abu Sufyan via een boodschapper. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef in Hamra al-Asad van maandag tot woensdag, waarna hij terugkeerde naar Medina. Al-Baladri stelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 5 dagen weg was van Medina gedurende deze reis. Volgens één overlevering keerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vrijdag terug naar Medina. Daarom bracht hij 5 dagen buiten Medina door. Hazrat Abu Ubaidah vertelt dat voordat hij terugkeerde naar Medina, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Muawiyah bin Mughira had gevangen gezet. Muawiyah bin Mughira was de grootvader van moederskant van Abdul Malik bin Marwan. Behalve Muawiyah werd ook Abu Azza Jumi gevangen gezet. Er is een overlevering over Muawiyah bin Mughira die als volgt is. Hazrat Zaid bin Haritha en Hazrat Ammar bin Yasir doden Muawiyah tijdens hun terugreis van Hamra al-Asad tot Medina. De reden hiervoor was dat Muawiyah zich in Medina verstopte en zijn vijanden voorzag van voorkennis. Toen hij werd gepakt, zocht hij de bescherming van Hazrat Uthman. Dit is de reden waarom Hazrat Uthman toestemming vroeg aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om hem bescherming te verlenen. Bij het verlenen van toestemming gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opdracht dat hij binnen 3 dagen moest vertrekken. Als hij na 3 dagen zou worden gezien, zou hij worden vermoord. Hij bleef daar echter ook na de 3 dagen ondergedoken. Aldus heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zowel Hazrat Zaid bin Haritha als Hazrat Ammar bin Yasir geïnstrueerd dat ze hem op die en die plek zouden vinden. Ze allebei vonden hem op die plek verstopt en doden hem. Vervolgens wordt vermeld dat op de plaats van Hamra al-Asad de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Abu Azza, een dichter voor de polytheïsten, had gevangen gezet. Dit is dezelfde Abu Azza die door de moslims gevangen werd gezet tijdens de slag bij Badr. En terwijl hij zijn staat van armoede en van zijn eenzame dochters presenteerde aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, zei hij: ik ben een familieman, mijn dochters hebben niemand die voor hen kan zorgen. Heb medelijden met me. Hierop bevrijdde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem zonder enig losgeld te nemen vanwege zijn dochters, en hij beloofde dat hij niet langer oorlog zou voeren tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, noch zou hij een leger tegen hen verzamelen, en ook zou hij niemand tegen hem ophitsen. Ondanks dit brak hij zijn gelofte door de Quraysh te vergezellen tijdens de slag om Uhud. Hij zou anderen imponeren en provoceren met zijn poëzie om tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te vechten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bad dat hij bij deze gelegenheid niet gespaard zou worden. Daarom gebeurde het zo dat hij gevangen werd gezet. Volgens één overlevering, na de slag om Uhud, toen de polytheïsten in Hamra al-Asad verbleven, lieten ze Abu Azza daar slapen. Tot zonsopgang bleef hij daar slapen, zich niet bewust van iets.
Hazrat Asim bin Thabit was degene die hem arresteerde. Hij was de enige polytheïst die tijdens deze expeditie gevangen werd gezet. Volgens een andere overlevering was het Hazrat Omer bin Abdullah die hem vastpakte. Na te zijn betrapt werd Abu Azza voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gebracht. Bij het zien van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei hij: O Mohammed sallallahu alaihi wasallam, toon mij vriendelijkheid en laat mij gaan vanwege mijn dochters. Ik beloof u dat ik mijn daden nooit meer zal herhalen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: nee, nu zul je nooit meer de kans krijgen om Mekka nog eens te zien. Volgens een andere overlevering zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: vanaf nu aan zul je nooit meer met je baard bij Hajar Aswad zitten en opscheppen, zeggend: ik hield Mohammed sallallahu alaihi wasallam voor de gek. Toen instrueerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Zaid om hem in zijn nek te slaan. Volgens een andere overlevering werd deze instructie gegeven aan Hazrat Asim bin Thabit, waarna de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: een gelovige kan niet tweemaal in dezelfde val trappen. De overige verslagen zullen in de toekomst worden vermeld, als God het wil. Blijf bidden voor de toestand van de wereld. Mogen Allah de Almachtige elke Ahmadi beschermen tegen elke vorm van kwaad. Op dit moment zal ik het begrafenisgebed leiden bij verstek van de gerespecteerde Faraz Ahmed Tahir, die onlangs in Australië de marteldood stierf. Er wordt gemeld dat tijdens dit incident een Australische man hem aanviel met een mes in een winkelcentrum in Bondi, een bekende plaats van Sydney, Australië. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene werkte als bewaker in het winkelcentrum. Hij was 30 jaar oud en ongehuwd. Bij dit incident raakten 12 mensen gewond en 6 mensen werden gedood. Onder de 6 doden waren er 5 vrouwen. Faraz Ahmed Tahir Sahib kwam oorspronkelijk uit Rabwa. In 2018 migreerde hij van Pakistan naar Sri Lanka. Na daar 4 jaar te hebben verbleven, kwam hij via UNHCR naar Australië. Vorige maand heeft hij zijn beveiligingslicentie verkregen. De dag waarop hij stierf was de eerste dag dat hij in de dagdienst werkte. Hij werkte normaal 's nachts, maar het was de eerste keer dat hij overdag werkte. Volgens de gerapporteerde details, toen Faraz Ahmed Tahir mensen in paniek zag rennen, kwam hij naar voren om de aanvaller tegen te houden. Hierop stak de aanvaller hem neer en hij kon niet meer herstellen. Hij was de eerste die tijdens dit incident om het leven kwam. Zijn familie trad toe tot de kudde van Ahmadiyyat via zijn overgrootvader Mia Ahmed Sahib, die een inwoner van het district Shahpur was. De grootvader van de overledene Sufi Ahmadiyar Sahib heeft de eer gehad de gemeenschap al geruime tijd te dienen. Zijn vader Bashir Ahmed Sahib overleed in 2005 en zijn moeder Razia Begum stierf in 2014. De overledene laat 3 broers en 2 zussen achter en zijn grootvader Sufi Ahmadiyar Sahib. Volgens verdere details hebben de premier van Australië en de premier van New South Wales hulde gebracht aan de moed en opoffering van wijlen Faraz Ahmed Tahir Sahib. Zo ook bracht de hoge commissaris van Pakistan in Australië ook hulde aan de moed van wijlen Faraz Ahmed Tahir Sahib en betuigde zijn medeleven waarbij hij zijn volledige steun verzekerde. Er zijn ruim 120 berichten in de media verschenen over de overledene en dit incident. En er worden er nog steeds meer gepubliceerd. Zijn begrafenis was vandaag in Australië. Die werd bijgewoond door de premier, de minister-president en anderen die hem opnieuw hulde brachten. De moed en opoffering van wijle Faraz Tahir Sahib wordt op sociale media in mooie woorden uitgedrukt. En veel mensen noemen hem een nationale held. Dit offer dat hij bracht, toont dat hij Pakistan niet heeft verlaten uit angst voor de dood. Hij verliet eerder het land omdat hij moe was geworden van de religieuze beperkingen die aan Ahmadis worden opgelegd, waar ze zelfs de naam van Allah en zijn boodschapper, sallallahu alaihi wasallam, niet kunnen zeggen. De nationale voorzitter van Majlis Khudam al-Ahmadiyya, Adnan Qadir Sahib, zegt:
Op zondag 21 april werd er een programma gehouden door de Australische regering dicht bij het winkelcentrum om hulde te brengen aan degenen die bij dit incident het leven lieten. Het evenement werd bijgewoond door de Australische minister-president, premier van New South Wales, de oppositieleider, parlementsleden, de plaatselijke burgemeester en burgemeesters van andere gemeenten, topofficieren van politie, leger en marine, veel leden van de media en vooraanstaande functionarissen uit andere sectoren. Leden van de Jamaat waren ook uitgenodigd voor dit evenement. Zijn oudere broer, Mudassir Bashir, zegt: de overledene was een hardwerkende, opgewekte en onverschrokken jongen sinds zijn kindertijd. De overledene was 11 jaar oud toen onze vader overleed. Hij zegt: onze oude broer Muzaffar Ahmed Sahib heeft ons opgevoed als een vader. Naast zijn studie zou de overledene onze broer helpen in zijn bedrijf. De overledene werkte heel hard en hield veel van zijn broers en zussen. Hij was zachtaardig en vriendelijk. Hij raakte nooit boos over wat zijn broers en zussen deden. De overledene liep ook voorop bij deelname aan activiteiten van de Jamaat, tijdens zijn tijd dat hij in Pakistan, Sri Lanka en vervolgens Australië woonde. In wezen, waar hij ook woonde, was hij actief in het verrichten van taken voor de gemeenschap. Hij hield heel oprecht en loyaal van Khilafat. Hij wenste dat na het verkrijgen van zijn nationaliteit hij naar Londen zou gaan om de Khalifatul Masih te ontmoeten. Dit was zijn wens. Zijn jongere broer Shiraz Ahmed zegt: hij reciteerde de heilige Koran heel mooi en was regelmatig in het aanbieden van zijn dagelijkse gebeden. Kamran Mubashir Sahib, een missionaris, zegt: een goede eigenschap die ik bij de overledene heb waargenomen was dat hij de oudsten en missionarissen van de gemeenschap enorm respecteerde. Hij zou nooit enige vorm van instructie weigeren die hij van hen kreeg. Als zijn aandacht ooit werd gevestigd op een fout die hij had gemaakt, zou hij er nooit boos over worden. Hij zou liever zwijgen uit nederigheid, terwijl hij zijn fout accepteerde, en dan zou hij het rechtzetten. Een van zijn vrienden, Ahmed Ibrahim, zegt: de overledene bezat een buitengewone liefde voor het geloof en het Khilafat. Hij respecteerde de ambtsdragers van de gemeenschap en was regelmatig in het verrichten van de dagelijkse gebeden. Ik had de relatie van een broer en vriend met hem ontwikkeld. Zelfs als ik hem ooit ergens op aansprak, zou hij naar beneden kijken en luisteren en zeggen dat hij deze kans in de toekomst niet zou laten ontstaan, dat een dergelijke klacht opnieuw wordt ingediend. Hij was een heel vrolijk en liefdevol persoon. De plaatselijke voorzitter van de Jamaat in Brisbane zegt: vorige maand in maart kwam hij een week naar Brisbane om zijn vrienden en familieleden te ontmoeten. Hij zei dat hij vergeving kwam zoeken en het met iedereen kwam goedmaken die enige vijandschap of klacht tegen hem hadden. Hij vroeg voortdurend om vergeving van iedereen. Het leek bijna alsof hij afscheid kwam nemen van iedereen. Een vriend van hem, Shajar Ahmed, zegt: hij werkte hard, was onbevreesd en was zich bewust van zijn verantwoordelijkheden. De andere bewaker die naast hem gewond raakte, zei dat zodra de aanvaller het winkelcentrum binnenkwam en hij mensen zag rennen, de overledene hem probeerde tegen te houden. Hij toonde grote moed door voor hem te staan en zijn leven op te offeren om anderen te beschermen. Ook op sociale media brengen mensen hulde aan Faraz Tahir Sahib. Chris Murphy schrijft in zijn commentaar: ik zag een keurig geklede bewaker Faraz Tahir patrouilleren in Westfields winkelcentrum toen ik daar was, voordat de slachting begon. Een held die zijn leven gaf om anderen te beschermen. Een dame, Rebecca Ibras, schrijft: Faraz Tahir verliet zijn land om gered te worden van wreedheden en kwam naar Australië om vrede en een betere toekomst te zoeken. Hij was zeer geliefd onder zijn gemeenschap. Hij gaf zijn leven om anderen te redden. Mijn condolences aan zijn familie en gemeenschap. Dit is een verschrikkelijke tragedie. Er zijn veel soortgelijke opmerkingen die mensen hebben gemaakt, van zowel degenen die de gebeurtenissen in het winkelcentrum hebben gezien en degenen die erover lezen. Een student van Jamia Ahmadiyya Rabwa, Hassour Ahmed, zegt: Faraz Tahir was mijn neef. Hij was een goed mens. Hij was regelmatig in het verrichten van de 5 dagelijkse gebeden en adviseerde anderen hetzelfde te doen.
Hij ontmoette mij altijd met een glimlach. Hij beschouwde mij als zijn jongere broer. Als hij iets moest uitleggen, deed hij dat heel liefdevol. Hij vroeg altijd om gebeden en zei: ik zal voor je bidden, bid alsjeblieft ook voor mij. Hij zegt: hij belde mij voor de laatste keer op de dag van zijn martelaarschap, toen het 4 uur in de ochtend was in Australië. Zijn oudere broer zei tegen hem dat het 4 uur in de ochtend was. Hij moest ook naar zijn werk gaan en dus moest hij gaan slapen. Hij antwoordde: ik heb zojuist de hajjat aangeboden en ik heb voor jullie allemaal gebeden. Ik zal fajr verrichten en dan naar mijn werk vertrekken. Er is geen tijd meer om te slapen. Dit was zijn eerste ochtenddienst. Hij werkte voorheen in de nachtdienst. Hij schrijft verder: dit is het 3e martelaarschap in onze familie. De eerste was mijn oom Mohammed Nawaz Sahib, die op 11 september 2012 werd gemarteld in Orangi Town, Karachi. Dan werd zijn oom Ijaz Ahmed Sahib op 4 september 2013 gemarteld in Orangi Town, Karachi. Nu is Faraz Ahmed Sahib gemarteld. Zoals ik al zei, hij liet zien dat hij zijn land niet verliet uit angst voor de dood. Hij vertrok eerder om religieuze vrijheid te vinden. Mogen Allah de Almachtige de positie van de overledene verheffen en geduld en verdraagzaamheid schenken aan zijn familie. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر